Hoeveel is dit nou? 10,4. 10,4. Nou. Net ohne gedien, nou lezen ze er al, Oele Wappie. Jara, komst. Nou, krijg dat ik mezelf praat. Oh, wowie. Ik denk maar een bananenvlag. Ja, goeiemorgen. En naar je vlag. Goeiemorgen, naar je vlag. Wie zit er in? Auto. En wie gaan naar? Voetbal. Voetbal van? Van zaken. Ja. En tje waar maast zaken? Column. En wat zijn de voorspellingen? Het is hier 1 april. Oeh, gooi, het is goed in april. Dus hij zei, je hebt hier nog vast in, maar hij is wel een grapje meidje. Oh ja, want ons maatje wel je grapjes ervan. Dat mag we net hebben. Je moet eerst even presteren, denk ik. Ja, je kijkt in die om, zei dat ze net. Maar wat denk je dat het wordt? Ik denk, ik denk 12-12. Nee, ik ben niet in 12-12. Wat is yes? De leakspel dus. Af 5 jaar. Nou, dan hoop ik dat leest. En jongens, het is net super mooi waar, het rijdt. Dus de paraplotsen met mij. Jullie uit de rij lezen gelukkig gewoon. Net zo hut. Nee, dat van je had er niet zoveel les van. Wist je nog de kant? Heel dukjes. Al je drupjes van de rij daarop, hè? Nou jongens, we zullen er beleven. Broekster worden, Column. En ze spelen gewoon lekker thuis, dus we zijn er al. Baby. Let's go. Hierkes. Baat hierkes. Heid. Nou, net zo volle toch? Dat biedt het. Gaat hij het hier? Ja, oh ja, biedt Budbol. Ja. Ik zou zeggen, via net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. Nou, hierdoor zijn we lekker ontknutselen binnen met de grote vrouwen. En zaken die hun eerste held zit er gast op. Nou, dat is wel aardig gelijkwaardig. Ze staan er gewoon. Zaken wel. Oh, jammer jongens. Rolf Jan aan de bal, heel mooi. Lucas. Goed zo, zaken. Ja, zaken. Ja, goed zo, jongen. Bijna. Een kopral. Milan aan de bal. Kom op, Milan. Ja. Oh, mooie actie, Milan. Goed proberen, jongen. Goed zo, Lucas. Oeh, jammer. Goed bezocht, Lucas. Pauze. Ja. Tapje, hoor. Gauw we drinken, hè. Hiet? Dat is maar uit. Zaken die ze had nou fjouwer in je. Ze stiert fjouwer goals voor. Dus je broers doen het heel goed. Ja, Alias, dat is super. Nou, ronde nummer 2. Tweede helte. Kom op, zaken, zeg wel. Dat was zaken. Zet hem op. Daar op. Daar zitten. Ja, daar ben ze. Kom maar. Was die voetbal aan? Wil je die voetbal even pakken? Ik zal even voetballen. Even zien. Maar Jerry zit. Waar is de bal? Ja. Tja, alsjeblieft. Is toch echt balje. Hoppa, goed zo Milan. Hoppa. Oei. Nou jongens, dit gaat maar mooi met goals. Van mij is het haast al wel 6-12 zo dacht ik. Oh, gaat het weer in? Jongens. Ze zijn weer op drijf. Het weer 2 weken wat minder, maar ze zijn weer in actie ook. Oh, kom op Ivan. Oh, jammer. Hoppa! Klasse Ivan! Wat is dit nou? 10,4. 10-4. Bijna. Toch, dit zie je maar net een 0, maar dit is wel niet. Hier, kijk dat toch? Nee. Bijna. Ze maken nog even een panel zitten. Wat doet die jongen nou? Gekkie. Nou, klasse jongen. Gauw douchen. Geef een hoesje. Oh! Hij is in het klaaihok met zaken. Zaken met douchen. Zullen we eens opzietje? Ja. Hij is mooi, Boatie, Joet. Ja. Mooi. Mag ik het wel? Wat zei je? Was er een op het voetbalveld? Ja. Nou, maar wel even. Doe maar. Het is nou nog mooi vrij. Maak het wel. Ja, pak ik even. Alsjeblieft. Nou, skoppen, joh. Pak hem, Jolo, pak hem! Ja! Goed zo.
ik in. En maar pakken. Ik pak hem. Zo. Nou, mijn stoel weg. Ja. En go. Oeh, nee, de keeper had hem. De keeper had hem. Nou, Saak, hoe moest het gaan? Ja. Je bent wel weer in vorm, toch? 4. Nee, 4 vond. Ja. Ja. Mooie wedstrijd. Heel leuk. En we hadden eigenlijk helemaal geen Rijn Hoorn, hè? Van de mond dacht van, oh nee. Maar, Wat is het? die televisie. Maar even geduld van mij. De beeld is het schoonst. Dat. We gaan op naar huis. Dan een bakje koffie van je, hè? Eerste keer die ik dit. Ja? Kopperal. Ja, ik zeg Toen het. ben ik MVP en toen ben ik Ronaldo. Ik zeg het, ja. 3 keer. Nou, wil er naar in? Nou. Pakken daar, Beppe. Oh. Beppe. 10 4 vond. Huh? En van die 10 had ik 3 gescoord. Zo. Een hele mooie wedstrijd, hè? Zo. Ja. En moest dus thuis. Ja. Hey, schat. Ja. Volgende week maak ik volgende keer maak ik het thuis. Ja, ik weet het wel natuurlijk. 15 april. Oké. 15 We april. hebben een hele goede wedstrijd, jongen. Mooi man. En het orenteam wie een Famke die wie echt super goed. Allemachtig. Hadden we alle 4 van hun gescoord. Wat wie die goed, joh. Dus kijk gewoon bovenop. En Famke van het orenteam. Net Leeuwen. Ja, mooi hè. Echt heel goed. gescoord. Ja, wat een power, joh. Lijs op een groene skop dus nou, en hier is echt nog wat, hè, Saar? Ja, mooi. Ja, ja machtig, ja. Hè? Is nou het uitvoetballen, hè? Je gaat gewoon terug. Dat hoeft niet, hè? Je moet er nooit meer in. Maar Nee, hè? Wordt best van, hè? Is het mijn dooszakenheid? Ja, daar gaan ze. Ja, zo. Deze staat. Nou, we gaan hut wat eten en Saken Jelke zullen nou weer naar het voetbalveld, want er is een orenwedstrijd, dat moeten ze graag zien. En nog een paar kameraadjes van Saken zijn team zonder direct voetballen. Gewoon voor de lol even. Nou. Net vallen. Sje, klim maar op een stoel. Klim maar op een stoel. Dus die vermijdt je en vermijdt je wel. Nee, nee, met volle man. Ik kom dat je nog. Zo, klim maar op, mevrouw. Ja, zit jou erop? Ja. Oké, geet er weer naar achteren en draai jou weer om. Tuut, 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 tuut. Tada! Mag ik? Tuut, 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 tuut. Oei, Jeroentje. Oei. Ja, dus die ben we naar het voetbalveld. Die zullen derde hele middag wel vernuiveren. Ik zal Ildo even naar haar malken aan, een boekje verlezen. En dan gaat hij lekker koersen. En dan moet ik vanmiddag dat Ildo voorbij komt, geven wat leuks mee. Maar Ildo dan toch? Ja, wie van mij het zus vers door, dat komt wel clear. Ja, we gaan heel eerst een boekje lezen, dat doen we. En lekker een malken had men. Dus de jongens van mij, wie van mij hun malken en een boekje. Sleepzak, oeh, die pak ik nog, ja. Ik ga hem. Wat doe je, joh? Ach, had ze weer pleisters van? Ildo had de pleisters ontdekt. Dat vind ik oerlijk nergens. Oerlijk opplakt, omheen plakt. Oh, oh, oh. Tinkst om een holle vrouw? Ja. Net uit naaien, kom je. Doorak. Net on ik het ding, nou lezen ze er al, oele wappie. Kom jong, net onloeken joh. Hallo, de best. Koekoek. Kom jong, kom. Hoekendakken. Met de fiets. Wat zei dat lief? Wie is verstopt? Ja. Ik denk, waar is ze nou? Hier is die weer verstopt, hè? Dienstjes. Achter de dienstjes. En fles. En een boek. De dierenvriendjes stellen. Uil zegt, zullen we zingen? Tegen 2 speelse eekhoorns die zijn boom inspringen. Hoi, hallo. 2 vrolijke eekhoorns zeggen hallo tegen 3 gravende mollen. Ben, Bas en Bo. Ja. 3 blije mollen zeggen, wat een snelle tijd! Tegen 4 hollende konijnen in een wedstrijd. Je bent aan het hudderen, hè? Kijk, wat hudderen als de bolletjes, hè? 4 sportieve konijnen roepen, wat zijn jullie groen? Tegen 5 stille kikkers die een dutje doen door een koesin. 5 wakkere kikkers
springen uit het meer. Kiekeboe, roepen ze. Daar zijn we weer. Ze bestellen 1, 2, 3, 4, 5 kikkers. Die wel leuk. Goed. Een moltje en een knietje. De dierenvriendjes. Zo, Ildo uit de bed. Zal ik even een slagje door het hoer, alles weer een beetje op zijn plak en wat oproemje en de vaat even eraan en dat soort dingen. Stofzoerken over de vlier is direct een beetje netjes. En dan is Ildo eigenlijk al weer heel gauw wekker, want die slipjes worden steeds kwarter, jongens. Het is nog wel heel heerlijk dat ze trouwens lijkt te sliepen tussen de midden. En ik is toch gekrekt even wat van diezelfde man. Dat is wel heel heerlijk. Dus daar geniet ik zeker van. En dan is het toch gekrekt wat meer als dat ze biddy binnen is, maar. Want ja, die ben die vrees je een prutte tiert en ondacht. Dus als ze dan eens even een uur sliepen, dan ga je heel wat in. Ik zal even on het oprijden en on het helemaal in. Eerst de vaart maar eens even. Allemachtig. Van dit naar... Tadaa! Hele onrecht wel lekker roem. Word ik heel blij van. Zeg Ildo haar pleistertafereel even oproemje. Het is wat, ja. Ach ja, als ze hun vermijtje, dan kan ik heel lang schappelijk wezen. Dus ze vindt het op het heden gewoon heel leuk. Ik bij de poppen dat ze dan overal op. Nou, dat is een overal ook. Maar ach, nou ja, en het is echt zo wat er al wist. Ik snap het echt wel. Hier nog hier. Hier van pet dan nog. De fijne motoriek die werd wel goed. Bloed echt uit die verpakking helje en dan de tapejes erop en dan ergens opplakken. Dus dat is wel mooi. En ik ga nog wel even wat hier. Nou. Ik had het script van Battleboese. Want Jara en ik zullen mij spelen in de kwarte film Battleboese. Echt superleuk. Maar ik had het script dus. En na je week gaan we maar dus al het script terugnemen. En ik moet dan toch wel even mijn stukjes even asseren met een stift. Dat ik weet in welke scène ik zit en wat voor teksten ik zit. Maar dus dat zal ik toch even doen. Ik denk dat klinkt nou nog mooi even doen. Ga ik wel even tiert voor. Een glaasje water erbij zelfs. En Battleboese, geschreven door Halbe Pieter Klaus. Gebaseerd op het verhaal De Kaam van Juffer Lize uit Battleboese. Geschreven door Berber van der Geest. Nou, ik zal druk ontleiden en ontasseren. Tante, want ik speel de tante van Jara, dus eigenlijk speel ik gewoon mezelf. Maar je steen ik in. Ik lees het hele script in terug, weet ik het verhaal ik ben. Ik ga hem al een keer terug naar digitaal. Nog nooit echt. Ik vind het toch altijd wel lekker om een papieren versie te gaan. Echt in de hand te gaan en dingen te asseren. En ja, ik hou altijd van eerst papier schreeuwen en dat soort dingen. Ik ben echt wel van de papier. Terwijl het in Wurg toch wel echt heel volle dingen digitaal binnen. Ik vind toch altijd het... bij mij is het dan toch krijg wat persoonlijker en eigener, zeg maar. Dus ik hou je wel heel erg van een echt script. Dus het vierde kist, het in omkrassen kist. Dat het echt eigen wordt en dat is het iewers met het script, zeg maar. En Jara heet in het script gewoon Jara. En die zei hier, wat haast daar? Wel leuk, want die scène had ik broek met audities om te kiezen van battelen. Dus die scène klinkt al heel goed. Die hebben we een paar keer echt, dan wordt een scène echt levendig, zeg maar. De andere scènes die ga ik wel lezen, maar als dan echt vadisjes dat de jeugd dat ik speel, dat is wel heel leuk. Ja? Dan krijgt het echt vorm. Wie is het mij, roep ik. Jara, komst. Nou, krijg dat jij mezelf praat. Dat is een heel leuke stukjes in. Ik vertel ik net te volop, maar ik nog een beetje geheim blijven. Maar het is echt heel grappig. Het is echt leuke dingetjes in. Dus ga ik een Sintje de Chitsvlogger in die. Ja, dan zei het dan, ik ben benijd. Hey hoi! Nou, die herkennen je wel, denk ik. De hey hoi, die zit echt in uw Chitsvlog ik altijd. Hey hoi! Ja, dat weer. Nou, en ik ga maar een liederaltje. Wel heel leuk, hoe ik mezelf speel en dat ik dit maar jaren van mij. Maar Jara had nog wel echt een gruttere rol hierin. Dus dat is toch echt wel heel leuk. Die zit, die had echt een producent met battelen zelfs. Dus echt heel erg leuk. Ik had de zin in om het echt mij Els niet in trots te nemen. Dan shift de hele cast even en wist waar het op welk plakje spelen gaat. En heel erg leuk. Ik ga heel volle wel theaterstukken in. Hij heeft een script natuurlijk. En hoe dat is je werk, weet ik alle ins en outs wel. Maar mijn film is toch wel heel oors. En ik had er heel volle zin in, omdat ik ken mij te meidje.
En het allerleukste is, ik neem je met mij. Dus de vlogcamera gaat gewoon mij tijdens de repetitiedagen. Dus ik krijg met een beetje een inzicht. Krijg zoals meer jaren hoe dat gaat met het meidje van een film. Ik ben heel benieuwd, Jim Verstek. Ik houd hem op een hichte, batteleboesen. Echt een gek. Must see. Ildo is weer van bed en ik hier wat naar je kleren. Die hebben we even past. Let me eens even een shit. Oh, wowie. Wat mooi. Vind je het zelf ook mooi? En je spiegeltje? Zie maar zijn in de spiegel. Was er de camera vast houden? Ja, dat mag. Lift maar even shit in de spiegel. Nou, dit is een shit. De man bij mijn vlag. De man bij mijn vlag. Dat is mijn lak. Ja, en wat had je meer? Naar rok en naar shirtje. Naar broek. Zakjes. Zakjes hier toch een jasje. Heel mooi, Hilda. Wauw. Het past al hier gelukkig. Ik hier nog een spiekerrakje, die past echt. En ik hier verzaken nog wat nice. Ik ga nog één broekje die moet er niet passen, maar ik denk dat het wel past. Ik hier verzaken nog dit shirtje en dit broekje. Maar kijk eens of die past of had hij misschien toch een maat litste wat. En nog een petje verzaken. En een spiekerrakje voor Hilda. Zo cute. En nog een hierbandje van Tante Fina kregen, hè? Hier, Tante Fina won en toen kreeg Hilda hem. Ja. Maar die heb ik gezien dan? Ja. Is het niet hier, hè? Nee. Nou, ik denk, morgen hebben we hier feest van mijn heid. Die is hier al een week weer hier. Van Tante Fina, hè? En dan hebben we morgen een feest met de familie. En ik denk dat is wel leuk om de nieuwe kleren hoor. Maar ik moest het ook even passen vanzelfs. Nou ja, dan matchen ze mooi qua kleurtjes. Vind ik altijd wel leuk. En dit is een kleer van Simmer. En deze rakje dus maar een legging. Maar ik heb van Simmer ook wel gewoon. Zonder jas en zonder legging. Mooi Simmer. Ik pas al je kleurtjes op bij. Zit alles Duitsers. Ja, dat is wel heel mooi. Al je kleurtjes. En wat is die lievelingskleur? Welke kleur vind je toen mooi? Heel kleur van kleur. Alle- Van legerblauw. Alle kleuren van de regenbogen. Zie je dat dingen? Van kleur van legerblauw. Oh, die is toen schilder op squallen. Ja, Ja? van verven. Verven bedoel ik. Ja, net schilderen met hem verven. Ja. En deze baby. Daar is nog een baby, juist. Ja. En daar is dan Grete Meid. Dat is heel dan nou. Hé, mem, hier nog een leuk spultje. Als ik zin om met mijn spultje te doen. Dit ook. Oh, dat is de vaatwasserpop. Wat denk je, wat jerk? Die maakt het al met haar glasjes en pandjes weer. En de varken en de messen. Zullen we zien dat het skin is? Oh, je stoom. Dat is stoom uit. Je maakt nog even droeg. Het is wel skin, maar het maakt nog even droeg. Was het een speeltje met hem, waar? Ik ga 2 dingetjes pakken, maar stel eens zeggen wat hier leuk lijkt. Kom maar zitten. Ik ga alfabetpuzzels en ik ga Stef stuntpiloten. Welke lijkt die leuk? Deze. Die? Ja. Geef je een Stef stuntpiloot aan. Ik vind mij ook wel leuk. Maar stikken, hè? Tik, tik, tik. Goed zo. Oeh, oh nee. Mem had een muntje eraan. Oepsie de poepsie. Oeh, heel de wekker in eraan. Dit is die methode, wij. Daar gaan we gewoon omheen. Die werkt toch wel heel goed, hè? Oh, zeg Stef, die gaat een rondje om. Oh, mem had nog een muntje. Gaat net zo goed met mem, hé. Heel doe ik nog een muntje. Een stukje. Oh, oeh, dat is die muntje, liefie. Oh, mem had verlend. Hilde had won. Ja, was die naar beneden dan? Let me las die. Zie, dan komt het, daar komt het. Oh. Daar komt het. Oeh, krijgt op het tiert, Hilde Mare. Oh nee! Oh nee, Hildo! Oh nee, mem haar muntje checkvoet. Oh! Oh nee! Oh, mem heb hier! Waar zo winnen? Oké. Oh, mem had won! Oh! Oh!
Waar je nou van? Ja. Ja, ik krijg heel veel wel, hè? Dus nog een keer? Even deze. Doe was 10. Oké. Even Dan zit je erachter nou, hè? Dan draait. Kist erbij? Zwem nou eens. Of kist erbij? Druk. Ja, daar gaat er. Denk om die piekjes. Kom maar even los. Denk om die piekjes. Slaan, tik, tik. Nou, dat telt net. Wacht je. Ja, zo. Kijk even weg. Die druk op. Was het oorspeltje nog het alfabet? Dit is nog even aan. Ja. Waarom je eerst die op? Kun je de muntjes van mijn pakken? Pak je de muntjes. Probeer je toch wat bij te brengen om... Nou, je mij wat oorbladje wil, dat is prima. Maar dan eerst het oor, eerst oproemjes uit mijn altijd, hè? Ja. Nou, dan maakt het weer in de dozen. Is toen met me helpen? Heel goed, meid. Tadaa! Alles aan kant. Deze tegen. Dit is een puzzel. En dan hield hij het wutje bij het figuurkeurtje. Zo'n beetje moeilijk. Misschien maar hem dat hij helpen. Just to act een glas. Met water en een rietje. Een glas. Hast to act een glas. Peers. Deze kleur. Glas. Zullen we die passen? Tada. Nog een opzichtje? Deze. Mem zie ik het even naar de Wat is een step? Hast du ook een step? Pak hem. Doe hem er maar op. Die heb je. Een step. Hast du ook een Vies? neus? Een neus? Gele kleur. Deze kleur. Een neus. Dat neus? Een beetje moeilijk misschien, hè? Die erop? Auto. Hast du ook een auto? Een blauwe auto. Deze kleur. Blauw. Auto. Heel goed. Super, meid. Dan kan die hier hoor. Die heeft Jibby. De auto. Ja. Wat zo, hè? Was er zo even zien? Hey, al je klaar. Wauw. Ma. En welke vies er nou heel cool? Welke vies er mooi? De oven. Oh ja. Men vindt het oeltje wel schattig. Mooi van die grote eitjes en zo'n iets oranje snaveltje. Nog een keer? Nog een keer maar. Doe. Hellen we ze al even los. Ja, doe die hier alleen maar in. Die liedjes. Ja, en dan maar die daar lezen. Zo. Alle liedjes eraan. Doen we die hierin. Die hebben we nog een ronde. Zit alles in, toch? Applaus. Nog een keer? Nog een keer. We gaan met z'n allen afsluiten en dan gaan we nog een keer. Zullen we dat aanpraten? Mama, goed. Dat is nou nog eens. Shit, meidje, doe ze maar weer stikken. Net, er waren. Gaat zie daddy. Links die broer worden. Hey joh! Ze doet het al hier met net. Dat is daar maar in. Net, er waren heel dat ba. Dat is vies. Net, er waren. Zie, wij zagen je ook tegen de noord, dat was zo. Dat staat wel. Zo, je moet niet komen. Goed joh. Hey jongens, van de morgen ben we naar Broeksterwaarden West. Zaken hier thuiswedstrijd. Ze gaat dik won. 10 scoort, hè? Ja. Ja, het hele team. Die hartstikke mooi. Ze hier de smaak met te pakken. Het wie 2 weken dat we echt dachten van, oh jongens, ze hier ik alles won. En toen echt, oh, 2 weken, nou, ze hier gewoon de moed net, of de zin net. Ik kan het net bedenken, maar Joet, wie de krijgt er, hè. Ildo had er heel mooi batten. Binnen lekker knutselen en Boeten lekker voetballen. En Mem had nog even in het script van Battelen Boesenwest. Jongens, echt vet zin in. En nou in de speeltje die, hè. Heel met stikmaatje. Zo, dit is de boot. En nou in mijn speeltje die, we hebben stuntpiloor die. En we hebben wutjes alfabetpuzzel die. Dan gaat het heel best. Ik vind dat ze heel snel leert en de wutjes al heel goed kin en uitspreekt. De R is nog een beetje moeilijk, maar ach, dat zal wel komen en hoor maar net, hè. Ik denk nou, die kan de R net zitten, maar ja, dat komt wel. Ik vind het heel knap dat ze weten hoe de dingen hieten. En qua kleurtjes begint het een beetje te komen. Ik vind het nog wel wat lastig. Wie hoef ik net alles in één keer te kennen, hè? Nee. En wat zeggen we dan? Voel dit nou? Abonneer je. Zet een blauwtong omheen. Via het net de chill app. Te downloaden voor op die tablet of telefoon. En een